André Wetsel, je flikt iets wat heel veel ploegen die op plek 13 in de topklasse staan vaak niet flikken, namelijk toch terugkomen naar de topklasse. Ja, dat is denk ik ook een beetje, heeft te maken met mindset. Je kan natuurlijk hier het veld op gaan en denken van ja, wij moeten zorgen dat we niet degraderen. En die andere ploeg, die heeft alleen maar te winnen, die kunnen in de topklasse terecht. Ik heb voor de wedstrijd tegen mijn jongens gezegd, je ligt er al uit, je bent al hoofdklasser. Dus je kan ook vandaag in de topklasse proberen terecht te komen. En ik denk dat ze op die manier met hun hart gespeeld hebben voor de club. Voor Niels van Pelt, die er natuurlijk vandaag niet bij was, wat ik verschrikkelijk vond. Maar ik denk dat we uiteindelijk verdiend gewonnen hebben. Heb je genoten vandaag? Nou ja, genoten van de ambiance. Hè. De HBS is, als het om dit soort dingen gaat, een mooie club natuurlijk. En die mensen gun je het. En daar doe ik het ook voor. Want ik had eigenlijk al lang afscheid genomen van prestatievoetbal. Maar dit zijn toch wel weer leuke dingen om mee te maken. Vind je dit een prestatie? Ah, ik vind het uiteindelijk, als je in die competitie komt, een prestatie dat je doorkomt. Ik vind het schande dat we hem gespeeld hebben. En dat weten de spelers ook. Dat hebben we volledig aan onszelf te wijten. Dus niet alleen zij, maar wij ook als staf. Dat hadden we nooit mogen laten gebeuren. Waar lag het dit seizoen aan? Hele matige instelling, vooral in het begin. Spelers die niet meer zich realiseren wat nodig is om in de topklasse te spelen. Dingen doen die ze niet moeten doen. Het heeft ook met een stukje discipline te maken, dat verwijt ik mezelf. En zo zijn we in een fase terechtgekomen waar we heel moeilijk uitkwamen. Godzijdank zijn we de laatste maand daaruit gekomen. Vandaag kom je op 1-0 door Jan Paul Seys. Hij maakt zojuist bekend dat hij stopt. Dat is een aderlating voor jou. Ja, Jan Paul is natuurlijk een hele belangrijke speler voor ons. En, ik hoop dat hij over 4 weken het weer zo gaat missen dat hij zich weer bedenkt. Maar hij heeft echt heel veel gebracht weer vandaag. Kan hij 3 dagen echt niet lopen. Hè? En dan kan hij misschien 1 keer weer trainen en dan kon hij de week erop weer spelen. Dus wat hij heeft gebracht als persoonlijke inzet voor de club HBS en voor onze ploeg, is fantastisch. Bij Vlissingen deden ze een schepje bovenop, want de keeper was 48 jaar. Ja, die was 48 jaar, maar die hoeft niet te lopen. Met een knie de hele wedstrijd lopen. En je ziet, hij loopt niet weinig. Hij is heel belangrijk voor ons. Dat vind ik nog even wat bijzonder. Jan Paul is per 37. Maar wat hij doet is natuurlijk 10 keer zwaarder dan wat die keeper doet. Geniet ervan. Dankjewel.